En dat betekent dat waarnemend burgemeester Rob Bats kwalijk wat te dwaan had deze dagen. En dus de tijd had om op het eiland te genieten van alles wat het festival brengt. Ja, dit is eigenlijk het mooiste plekje van dit hele betonningsterrein, vind ik. Uitzicht over het wat. Ja, dit is leuk. Moet je zien hoe gezellig. Prachtig weer. Gezellige mensen. Ja, toch? De ambtsketen hingen deze week om een nekken van oeralbaas Joop Mulder. Bats had hem dus kikken in een orenrol. Oerol is natuurlijk nu Oerol en dan is alles anders. Maar we houden nog wel wat dingen goed in de gaten. En, ik vervul mijn rol nog wel, maar ik ben ook wat meer buiten. Ik ben wat meer op het eiland. Ik ben wat meer naar de plekken. Ik fiets wat meer over het eiland. Dus het voelt anders. De sfeer is geweldig. En ja, deze Oerol qua weer nog mooier dan vorig jaar. Dit is echt prachtig. Dus, ja, dit is heel bijzonder. Ja, dit is wel een romantisch deel van je functie als burgemeester. De politie had het tijdens Oeral net al te druk. Want nota gaat alles goed. Nou ja, niet in de zin van gaat er veel mis, want het gaat hartstikke goed tot nog toe. Maar we hebben natuurlijk wel met elkaar iedere dag overleg. We hebben van tevoren, en niet alleen de politie, maar ook de hulpverleningsdiensten, ook de veiligheidsregio en uiteraard ook de Oerolorganisatie, hebben in draaiboeken vastgelegd wat er moet gebeuren, wie waarvoor verantwoordelijk is. Dus het is niet zo dat ik hier alleen maar loop van wat gezellig. Ik kijk ook af en toe wel eens om me heen van god, wat gebeurt daar? En maak iedere dag wel even een praatje met de politie en ook met mijn eigen adviseurs. Om zo nou en dan aan de festivaldrukte te ontsnappen, gaat Bats graag even naar het strand, uitwaaien bij Pil 8. Dit is zo'n mooi plekje. Moet je die golven zien, moet je die grote boten zien. Dit is een van de meest druk bevaren zeevaartroutes die vanuit de Schelling, vanuit de Brandaris wordt geregisseerd. En dan hebben we hier kunst op het strand. Dat is toch geweldig.